please, please give me my big bottle of gin. Oh, yeah. I said stay away from it, everybody, unless you want to start a big fight. Said stay away from me, everybody, unless you want to start a big fight. I want to fight the army and the Royal Navy. If I don't get my dream tonight. Maakt zo enorm veel muziek, hè? Waarom maken jullie deze muziek eigenlijk? Nou ja, omdat we dus zelf liefhebber van deze muziek zijn. Ja, waarom nog meer? Zijn er nog meer redenen voor? Ja. Het is een soort behoefte. Soort, Ga weg. Ja, voor mij wel. Voor... Ja, je moet spelen voor het publiek. Voor het publiek? Ja. Toch wel? Omdat het publiek dus wel. Houden jullie dan echt veel rekening met het publiek? Nou, niet zoveel, maar toch wel iets. Je moet niet zomaar klakloos gaan imiteren. Want ik bedoel, dan wordt natuurlijk een aanvluiting zoals verschillende groepen hier in Nederland doen. Ik bedoel, je moet gewoon op de bühne staan. En dan ook als mensen staan voor mensen in de zaal. Dus. Mm-hmm. Zo vind ik het. En niet als Jan de artiest van... Allee, hier ben ik en jullie zijn allemaal maar jongetjes of zoiets of meisjes waar ik eens even lekker op neerkijk. Ik vind gewoon, je bent een mens tegenover een aantal mensen die mensen tracht te amuseren. En dan ook nog ergens jezelf, ergens tracht te communiceren met die mensen dus. Dan moet je niks vragen, nou dus. Niet zo smaak. Mond. Om bepaalde, als je dus in een bepaalde sfeer wil raken of iets dergelijks, doen jullie daar iets voor? Blues maken. Ja, in ook al in Leeuwarden, of tenminste. Ja, Leeuwarden was daar. Dan speelden we blues en zo. Diezelfde blues, die gin house blues. En het gaat over een mannetje die... Heel aan de alcohol verslaafd is en zo, nou ja. En, hè? Ja. Het komt naar voren. Het zijn gewoon sociale problemen. Niet vannacht niet voor me. Toen zongen wij daar. En op een gegeven moment begonnen kerels, weet ik veel, van die hopla hopla muziek en zo. Dus begonnen ze te schreeuwen door de zaal. En nou, dat heb ik gewoon gezegd. Je snapt er geen moe van, geen ene donder snap je ervan. Je zult het ook nooit snappen waarschijnlijk. Ja, dat was kras. Nou, ja, zo kan. Ja. Ik sta er zelf een beetje vast. Ja. Nou, maar dat brengt je van je stuk. Ik bedoel, dan ben je helemaal, nou, ik weet het niet. Ben je helemaal een beetje zenuwachtig. Je bent gewoon een beetje van de kaart. Ik bedoel. Maar was dat? Hebben we ook gespeeld. En er was er allemaal, er was al 4 keer ruzie in de zaal. Ja. Nou, nu is het voor mij de lol eraf. Dan ga ik net zo lief gelijk weg. Dan geven ze ons maar geen geld of zo. Maar dat is hopelijk. Ja. Waar speel je dan voor? Ik bedoel, je speelt niet voor zulke. Ik heb het vaak genoeg gezegd tegen mensen uit het publiek, hou je bek en zo. Nou, dan wijs ik gewoon die kerel aan, dan worden ze rood. En dan kijk ik de hele zaal naar ze en dan zeggen ze het niet weer. Ja, je ziet iedereen ook vaak al stil. Ja. Er heeft niemand meer wat te zeggen. Trouwens, het staat meestal goed hoor. Ja. Zo'n rood hoofd in de zaal. Ja. Ja. Doe het al waar. Wat vinden jullie ouders ervan? Van jullie spelen?
Maar ja, ze leven wel mee en zo. Ze leven wel mee. Ze zijn er wel mee ingenomen, dacht ik. Ja? Wonen jullie thuis? Behalve dan jij hier op de boerderij. De rest van de hand aan. Tot de rest van de hand. De wagen worden ingepakt, dat is altijd enorm vervelend. Dat vind ik wel vervelend. Het sjouwen, het opbouwen, afbreken van de boel. Vooral als je moe bent, is dat wel. Is het erg vervelend. En we zijn nog wel eens moe. Het reizen vond ik in het begin vond ik dat heel fijn. En nu vind ik het niet zo prettig meer. Ik hoop nou altijd maar dat ik zo snel mogelijk op de plaats van bestemming ben. Maar de muziek die vergoedt een heleboel van mij. Doe als je op een gegeven moment samen op het toneel staat en je hebt een hoogtepunt in je muziek, nou, dan is er wel een heleboel voor goed, vind ik. We hebben een boel rottigheid meegemaakt en ik geloof dat dat wel nodig is om goede muziek te maken. Ik geloof wel dat je met de jaren wijzer wordt, laten we het zo maar zeggen.